politie had sneuren een 32-jarige Ljouwtroon houden voor het bezieken tot deerslag van een fjouwermannelijtse poppen. Tjoegen zeggen dat de heid van het bandje, na alle gedachten onder invloed van drugs, heel roeg met de poppen omgieën. Op het Cambuursterpaad is de man aangehouden. De poppen had geen letsel aangehouden aan het incident. Vandalen hebben we sneurentenacht stevig huishouden op het tenniscomplex van Akrum. 's Morgens containers binnen leegsmieten op de tennisbaan en alle tafels en stoelen op het terras wienen om 4 smieten. De provincie hoeft net op beleid te bezuinigen. Dat doet blijken uit de begroting die van de maand presenteerd is. Er gaan de belastingen net omheeg. In de begroting wordt in totaal van 440 miljoen investeerd. Het gaat erbij benamen om projecten die al in de stijger staan, zoals de Centrale As en het Frieske Marrenproject. Joenen vannacht een soort bewolking en uit een trog een bui. Morgen eerst ekbuien en in het waardgebied mogelijk tonger. Het wordt oerdijs aan 17 graden.